Kan die kanker homo robot Jette even het klimaat aanpassen? Achterlijke flikker, stinkhomo. Ze moeten je LSD geven, stinkhomo. Ik denk dat we Rob Jette zijn privéadres maar bekend moeten maken. Slaan ze twee vliegen in één klap. Een ongelovige hond en een homo in één. Maar ja, het is maar een gedachte. Jetten is een ziek persoon. Ik zou nu zomaar een gruwelijke hekel aan homo's kunnen krijgen. Wat een vieze pisnicht is hij zeg. Het is een mooie dag, zon en zo. Jammer van die koude wind. Kan die kanker homo robot Jette even het klimaat aanpassen? Een homo die moslims in de kont probeert te kruipen. Sorry Rob, maar het gaat niet werken. Jij en de rest van de bruine Anja gaan als eerste head first van een flatgebouw als het aan de gemiddelde islamiet ligt. Als jij nu eens je pijpmondje dicht hield, scheelt ook ademruimte voor bijvoorbeeld de grote mensen in de Tweede Kamer. Rob Jette is een vuile kutmongool. Zijn bek dicht houden als zijn vieze mokrovriendjes en al die zwartjoekels staan te protesteren en te bedreigen. Ga je schamen, vieze homo. Kan niet een van zijn vriendjes een piemel in zijn mond stoppen, dan kan er geen onzin uitkomen. Vooral veel Poolse mannen, toch Jette? Rob Jette is homo, dus niet alleen zijn verstand zit in zijn reet. Steek hem in je reet en ga op de Dam staan.